Ja, kom binnen. Goeiedag mevrouw. Goeiedag mevrouw Pavlova. Vertel het eens. Ik heb de laatste tijd veel reacties gekregen over onze nieuwe horloge. Ja? Het is dus minder schokbestendig, er zijn problemen en het glas breekt te snel. Dus ik zou daar aanpassingen aan willen doen. En hoe lang zou u daar, hoeveel tijd heeft u daar ongeveer voor nodig, denkt u? Ik denk dat ik ongeveer in 5 maanden klaar zou zijn. Ruim genomen. Ja. Oké, dat is goed. Dan kan ik al de reclamecampagne inplannen. Oké, Dat tot is dan. goed. Tot Ja. dan. Schrijf het op. Ja, kom binnen. Goeiedag mevrouw, ik kom in verband met het horloge. Ja, ik luister. Ja. Tijdens mijn aanpassingen had ik opeens een ingeving. Waarom gaan we niet digitaal? Is dat niet beter? Dan hebben we meer klanten en kunnen de klanten ook kiezen wat ze gaan doen. Maar daar heb ik wel meer tijd nodig. Wat? Ik heb net heel die reclamecampagne ingepland. Ik heb al de drukker gebeld. Ik heb al de tv-spot in orde gemaakt. En ik heb de persconferentie al voorbereid. Ja, maar dat is positief voor ons, want zo hebben we meer klanten op termijn. Ja. Ik zal zien wat ik kan doen om het nog te kunnen verlaten. Oké.